Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over een vader en dochter die onder een auto terechtkomen. Een heel opmerkelijk verhaal. Gisteravond reden vader en dochter allebei op een crossmotor. Moeder was ook aanwezig in haar SUV. Op een gegeven moment kregen ze pech met een van de motoren. Bleef aan de kant van de weg zitten om te repareren. De moeder zat met haar auto dicht bij de vader en de dochter. En toen knalde er een pick-up op de achterkant van de SUV, waardoor de auto naar voren schoot. En de vader en dochter bekneld raakten onder de SUV. Vooral de dochter kon niet makkelijk loskomen omdat haar voet bekneld zat. Moest ambulance komen natuurlijk. Brandweer is ook geweest om te helpen. En uiteindelijk zijn ze bevrijd, moesten naar het ziekenhuis worden gebracht. Maar ook de man van de pick-up, die dus tegen de SUV aanreed, die was flink gewond geraakt met een snijwond aan zijn hoofd. Een hele dramatische gebeurtenis. Iedereen is naar het ziekenhuis en de politie onderzoekt de zaak verder. PAR presenteert voorstel om AOV te verhogen. Dat heeft parlementariër Shaheen El Hagen van de PAR bekendgemaakt. Gisteren kwam hij met zijn voorstel. Volgens El Hagen werden in het programma van de PAR al eerder aangegeven dat er meer inkomsten moeten worden gegenereerd voor het verhogen van de AOV naar 1500 gulden, wat ook een streven van de partij is. Een van de voorstellen betreft het faciliteren van een tijdelijke werkvergunning voor ongedocumenteerde personen op Curaçao. Op die manier kunnen zij volgens El Hagen bijdragen aan het AOV-pensioenfonds en andere sociale premies via directe belastingbetaling. Een ander voorstel is om het directe belastingssysteem zoveel mogelijk te vervangen door een indirect belastingssysteem. Dan zal iedereen, inclusief ongedocumenteerden en toeristen die op Curaçao aankopen doen, bijdragen aan een AOV-pensioenfonds, aldus El Hagen. Kans op nieuwe cyberaanvallen. Gisteren gaf Wesley Eleonora van het bedrijf Sim Caribbean een lezing voor de Economenclub. Daar ging hij in op de toestand van onze digitalisering, die volgens hem hoog is in vergelijking met de rest van de Cariben. Maar ook over de recente cyberaanvallen. Veel mensen krijgen de laatste tijd vaker vreemde mailtjes. Nou, die kun je natuurlijk het beste meteen weggooien. Maar bedrijven moeten alert zijn. Er wordt veel gehackt, dat zagen we onder meer bij de Belastingdienst en ook bij andere organisaties. En volgens hem moeten organisaties op Curaçao zoveel mogelijk doen om hun informatie te beveiligen en te zorgen dat er niemand zomaar digitaal kan inbreken. Man opgepakt na bedreiging en vernieling. Dat gebeurde gisteren rond een uur of 10. Een 31-jarige man ging helemaal door het lint. Eerder was al bij hem in Montagne Abau aangegeven dat hij de autovrakken en de auto's die hij voor de deur heeft staan moet opruimen. Dat heeft hij niet gedaan. En toen de mensen langskwamen, de ambtenaren, om die auto's weg te vervoeren, werd hij boos, gooide hij met spullen en vernielde hij, of probeerde in ieder geval de auto van de ambtenaren kapot te maken. Dat lukte hem ook voor een deel. Die auto moest ook weer weggevoerd worden. En de man is opgepakt natuurlijk. Opnieuw protest in politiecelle Barber. Dat was een paar weken geleden ook al het geval. Gevangenen vinden dat ze te lang daar zitten. Ze willen eerder naar de SDKK. En die onvrede uitte zich gisteren opnieuw in vernielingen. Er moesten politiepatrouilles komen om te zorgen dat de gevangenen weer rustig in hun cel gingen. En dat de manifestatie, de boosheid, wat beteugeld werd. Zodat ze niets kapot kunnen maken, maar moeten wachten tot ze behandeld worden. Of dat het naar SDKK vervoerd kunnen worden. Chauffeur rent weg na ongeluk. Dat gebeurde in de vroege ochtend. Niet afgelopen nacht, maar die nacht ervoor. Of rond 4 uur moest de politie naar de Dominguitoweg. Was een pick-up in een woonerf gereden. Bij aankomst troffen de agenten een pick-up aan die tegen een muur was gebotst en deze omver had gereden. Er was echter niemand meer op de locatie aanwezig.
De politie start een onderzoek om te achterhalen wat er was gebeurd en nam verschillende camerabeelden mee. Daar was te zien dat 2 relatief jonge mannen uit de pick-up stapten en na het ongeluk wegrenden. De eigenaar van de pick-up arriveerde ook ter plaatse en liet aan de politie weten dat het voertuig als gestolen geregistreerd stond. De politie liet ook de camerabeelden zien, maar hij zei de persoon niet te kennen. De pick-up wordt door de politie in beslag genomen voor verder onderzoek om te bepalen of het hier daadwerkelijk om een diefstal gaat. Auto komt in Mondi terecht. Dat gebeurde gisteravond bij Rio Canario. Er was een auto over de kop geslagen en in de berm terechtgekomen. Volgens de eerste informatie die de politie ontving, reed de man in zuidelijke richting op de Schottengatweg West toen hij de controle over het stuur verloor en tegen de vangrail botste. Daarna sloeg de auto over de kop. De man moest met een ambulance naar het ziekenhuis worden gebracht omdat hij klaagde over hevige pijn en aangaf dat hij zijn benen niet meer voelde. Hij is direct daarop natuurlijk naar het CMC gebracht. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Minister van Justitie Shelton Hato heeft gisteren nieuwe leden van Politour beëdigd. Dat gebeurde op de binnenplaats van het ministerie van Justitie op het Wilhelminaplein. Er werd tegelijkertijd zichtbaar dat er nieuwe uniformen waren voor Politour. En minister Shelton Hato gaf aan tevreden te zijn dat opnieuw buitengewone politieagenten zijn beëdigd. Dat gebeurde te midden van collega's van het ministerie van Justitie. Er was een nauwe samenwerking met de directie van Politour en het politiekorps om samen de veiligheid van toeristen centraal te stellen. Die samenwerking is er natuurlijk nog steeds. En ook zei de minister dat hij blij is dat sommige leden in hun vrije dag en buiten werktijd in de luchthaven helpen om de lange wachtrijen voor toeristen wat sneller te laten verlopen. Dus hij is blij met de mensen van Politour, hij is blij met de samenwerking en hij vond het ook een mooi streven voor Curaçao om te zorgen dat Politour zoveel mogelijk goed werk hier op het eiland verricht. Positief allemaal. Dan gaan we nu naar een interview met Dagmar Oudshoorn. Zij is directeur van Amnesty International Nederland. We hadden eerder natuurlijk aandacht voor het feit dat de rechter, het Hof, heeft bepaald dat Venezolanen die worden opgepakt in een bootje niet zomaar automatisch gedetineerd mogen worden. Ze moeten niet zomaar worden opgesloten, dat zegt de rechter. De minister van Justitie ziet dat anders, maar de rechtbank heeft nu bepaald dat dat niet zomaar kan gebeuren. Nou, dat is wat Amnesty International al langere tijd zegt. In rapporten in 2018, 2021 en 2023 is erop gehamerd dat Curaçao anders om moet gaan en niet mensen die met een boot hier naartoe komen, die vluchten uit hun vaderland, om die zomaar op te sluiten. We vroegen de directeur van Amnesty International dan ook om haar reactie op de uitspraak van het Hof. Ja, dat is natuurlijk heel erg mooi, want dat betekent dat de overheid nu echt stappen moet zetten om deze praktijken te beëindigen.
Mensen die irregulier binnenkomen zomaar vastzetten, dat mag niet. Dat mag mensenrechten technisch niet, dat hebben we al vaker gezegd. Niet alleen dat is een probleem, de vreemdelingenbewaring, maar natuurlijk ook de hele asielprocedure. En ik denk dat het heel erg belangrijk is dat ze nu echt stappen moeten zetten om te zorgen dat ze aan mensenrechtenverdragen voldoen. Want het punt is dat de ministers van Justitie sinds 2018 en daarvoor eigenlijk ook al steeds op dezelfde lijn stonden van dat is wel correct. Wij kunnen dat doen, dus we doen dat nu. Het heeft lang geduurd voordat de rechter zich erover heeft uitgesproken. Ja, en zulke procedures duren altijd lang. En wat natuurlijk jammer is voor al die mensen die onterecht zo'n zware maatregel hebben gekregen. Wat eigenlijk met andere oplossingen ook kan. Je kunt een meldplicht geven, maar mensen hun vrijheid ontnemen die niets verkeerd hebben gedaan. Ja, dat is gewoon problematisch. En dat zorgt er ook voor dat ook binnen het Koninkrijk natuurlijk de mensenrechten niet worden nageleefd. U noemt de meldplicht. Kijk, op mensen op Curaçao, er zijn mensen die zeggen van ja, ze moeten wel worden opgesloten. Want als ze eenmaal niet worden opgesloten, dan verdwijnen ze in de illegaliteit. En dan komen we er nooit meer achter. Is dat een gerechtvaardigde angst? Ik denk dat niet. Je kunt daar afspraken over maken en dat moet je natuurlijk ook proportioneel doen. Want ik weet ook dat er situaties zijn wereldwijd waar dan mensen gewoon dagelijks moeten komen, waardoor ze ook helemaal niets kunnen. Maar je kunt dat, het moet proportioneel blijven. En ik denk dat dat heel erg van belang is. En mensen moeten een procedure volgen. Totdat is vastgesteld of ze mogen verblijven of niet. Nou, volgens mij heeft nog steeds niemand asiel gekregen. Wat natuurlijk best bijzonder is. Als je kijkt waar een grote stroom van mensen die bescherming zoeken vandaan komt. Venezuela. In Europa krijgen ook mensen vanuit Venezuela wel degelijk een vluchtelingenstatus. Dus het is heel bijzonder dat dat op 0 zit, maar dat is eigenlijk ook omdat er van uitgegaan wordt dat alle mensen crimineel zijn en niet goed wordt gekeken naar waar mensen recht op hebben. En dat is de volgende stap die genomen wordt? Dat is de volgende stap die genomen wordt. Dus dit is een hele belangrijke stap. En we gaan er natuurlijk vanuit dat de overheid zich aan deze uitspraak van de rechtbank gaat houden. Maar het is niet de enige stap. We hebben natuurlijk ook al lang gezegd dat ook de procedure gewoon niet op orde is. En dat moet nu gedaan worden? Wat is de rol van Amnesty? Jullie hebben altijd de zaak onderzocht, aangegeven wat er aangepast of veranderd zou moeten worden. Jullie blijven deze zaak volgen, neem ik aan. Ja, dat blijven we doen. We hebben een nieuwe meerjarenstrategie vastgesteld. En dat gaat ook over het recht op asiel binnen het Koninkrijk der Nederlanden. Dus het heeft nog steeds onze aandacht. Dat is eigenlijk een nieuwe stap, hè? Want precies wat u nu net zegt, asiel verlenen op Curaçao en volgens mij ook op Aruba, gebeurt niet. Nee, maar dat komt ook omdat eigenlijk de procedures niet op orde zijn. We adviseren bijvoorbeeld ook al best wel lang de overheid van Curaçao om het vluchtelingenverdrag te ondertekenen. Zodat de mensenrechten gewoon beter gewaarborgd zijn. En daar moet gewoon echt goed naar gekeken worden. En mensen hebben recht om bescherming te zoeken. En wat je ook ziet, de situatie in Venezuela, maar ook in andere landen. Want het gaat natuurlijk niet alleen over Venezolanen, daar is het mee begonnen. Maar het gaat ook over andere mensen die bescherming zoeken. Daar moet gewoon er moeten goede procedures voor zijn. Die moeten toegankelijk zijn, die moeten transparant zijn. Mensen mogen niet zomaar gelijk in de vreemdelingendetentie worden gezet. En dat is nu ook gebleken. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Want Amerika heeft de beloning voor de arrestatie van president Nicolás Maduro verhoogd tot $50 miljoen. De Verenigde Staten loven een beloning van $50 miljoen uit voor informatie die leidt tot de arrestatie van Nicolás Maduro. Minister van Justitie Pam Bondi verdubbelt daarmee de eerder uitgeloofde beloning van $25 miljoen. In een video op X beschuldigt de minister Maduro van samenwerking met criminele groepen als Tren de Aragua en het Sinaloa-kartel. De minister noemt de Venezolaanse leider een bedreiging voor de Amerikaanse nationale veiligheid. Eerder namen ze onder meer verschillende privéjets en voertuigen van Maduro al in beslag. En volgens de minister van Justitie van Amerika zal Maduro ter verantwoording worden geroepen voor zijn
verachtelijke misdaden. Nou, in Caracas is gereageerd. Ze noemen daar de premie pathetisch. Deze beloning is het belachelijkste rookgordijn dat we ooit hebben gezien. Dat schrijft de Venezolaanse minister van Buitenlandse Zaken Ivan Gil in een verklaring. Amerika zegt dat Maduro tot president is verkozen in 2024 doordat er fraude is gepleegd en zij willen hem dus arresteren. We houden de boel voor u in de gaten en dat doen we ook weer in de nieuwe uitzending van Extra Journaal aanstaande maandag. Ik hoop dat u er dan weer bij bent. Tot ziens, het beste.